Hoi, vandaag is de dag van de Irish Coffee. Ja, die pet of die baret, dat klopt natuurlijk niet, het is Schots. Maar uit alle tweede landen komt goede whisky. Dus ja, ik heb geen Ierse pet, dan moet je eigenlijk zo'n poemel hebben, hè, geloof ik. Maar dit is Schots, maakt ook niet zoveel uit. Maar Irish Coffee, ja, hoe teken je dat? Laten we eens gewoon beginnen met een kopje koffie. Doe je mee? Ja, een kopje koffie. Nou, dat is op zich niet zo heel lastig. We beginnen met de koffie. Nou, die is zwart. De reflectie erin. Zo. Dat vind ik dan wel weer altijd wel weer leuk. Geeft net iets meer, hè. Eraan. Goed. Ja. Dan gaan we opnieuw doen. Een kopje koffie. Ja, dat lijkt makkelijker dan het is, een kopje koffie. Je moet er natuurlijk al rekening gaan houden met een oor wat er aan zit, zo'n kopje koffie. Zo. En dan de binnenkant van zo'n kopje ook zien, hè. En daar hebben we koffie in zitten. Zo. En de reflectie in de koffie. Dan komt de damp van de koffie. We willen geen koude koffie. Zo. Hier de rand ook nog even laten zien. Zo. Misschien nog wat schaduw. En we zetten dat kopje op een schoteltje. Zo. Zien we er nog een koffielepeltje in? Dat kan, maar dan hebben we hier natuurlijk wel een probleem. Dat het nou zo, nou niet meer. Koffielepeltje in de koffie. Hier nog wat schaduw van het oortje zo. Zo, schaduw van het schoteltje. Nou, ik denk dat we zo'n heel leuk kopje koffie hebben getekend. Ik zou zeggen, ga hier lekker mee aan de slag. Ga zelf ook oefenen met een kopje koffie. En dan zie ik jullie morgen in de volgende video. Een kopje koffie. Ja, hoe ziet een kopje koffie er nou ook alweer uit? Laten we eerst maar eens de vorm van het kopje beginnen. Zo, ik vind het wel een mooie vorm. Er nog een oor aan natuurlijk. Zo. Het kopje. Koffie erin. Dan komt de warmte van die koffie. Koude koffie, dat lusten we niet. Zo. Nou, zit hier ook nog een randje. Hier wat schaduw van het oor. Hier misschien ook wat schaduw zo. Het kopje. Schoteltje eronder.
schaduw. Zo. En, je kan er natuurlijk nog een lepeltje in die koffie zetten. Hadden we dat hier misschien even open moeten laten, maar doe het gewoon zo. En zou er nou nog een suikerklontje naast kunnen tekenen? Dan moeten we er eigenlijk wel gewoon twee suikerklontjes naast tekenen. En ook hier had die schaduw nog wat van de suikerklontjes. Zo. We zouden ook nog een koekje bij kunnen tekenen, maar ja, dan gaan we te ver. Het gaat nu om het kopje koffie. En ik zou zeggen, succes. En zie ik jullie morgen in de volgende video.